Heeft u in dienst gezeten? Ik heb in dienst gezeten. Lichting 81-3. Nee, ik ben nog een van degenen die dat nog heeft meegemaakt. Dat kan niet iedereen zeggen, volgens mij. Ja, ik heb nog net in dienst gezeten, kan ik wel zeggen. Het heeft niet lang meer geduurd of het is daarna afgeschaft. Ik moet er ook wel eerlijk bij zeggen dat hoe langer het geleden is, hoe mooier het wordt. Nou, ik ben opgeleid als, schrik niet, als vrachtwagenchauffeur op een viertonner. Maar ben uiteindelijk de chauffeur geweest van commandanten en dergelijke. Dus die mocht ik rondrijden in een lekkere verwarmde auto, een van de weinigen. Nou, wat ik wel echt heel bijzonder vond, een paar dingen, maar wat ik wel echt heel, heel mooi vond, zeker achteraf gezien, nuttig vond, waardevol vond aan die diensttijd, was dat je echt leert toch bepaalde grenzen te verleggen. Hè? Dat je hard moet lopen en dat je denkt, ik ben nu moe, ik kan niet meer. En dat zeg je, ja, maar je moet gewoon nog een paar kilometer. En dat was wel een hele nuttige ervaring. Dat had ik nog nooit zo op die manier opgedaan. Ik vond het soms wel best heel lastig om die tijd helemaal door te komen. Maar ook dat is toch wel weer vormend voor mijn leven geweest. De omgang met jongeren die ik niet op mijn school ontmoet had. Want ik had toch wel in een redelijk beschermde omgeving mijn schoolopleiding gehad. En nu stond je eigenlijk midden in de samenleving. Met jongeren die een hele andere levenshouding hadden en interesses hadden. En ook taalgebruik hadden dan ik van huis had meegekregen. Ik heb ook geleerd toen om... om daar ook mijn houding in te vinden, zeg maar. Om ook gewoon vanuit je geloof te praten. Dat vond ik best lastig, maar daar is dat dus wel heel vormend in geweest. Ook wel in het omgaan met heel veel verschillende mensen. Met mensen die totaal andere achtergrond hebben. Niet alleen qua levensbeschouwing, maar ook qua opleiding, sociale achtergrond, gebied waar ze vandaan komen. Zo'n half Duits sprekende Limburger met totaal andere achtergrond. En dat je, hoe je daar dan met elkaar weer teamwerk moet leveren. Hoe je ook wel eens diepzinniger gesprekken kan voeren. Daar kijk ik toch wel met heel veel vreugde ook wel op terug. Ik vind dat wel een hele verrijkende ervaring.